Ik ben bregenbouwer. En toen in 1923 ben ik wat verongelukken. Bij de bouw van het viaduct. Op Nijegen weer dat. Nijegen is de hoek. En dan ben ik uitdonderd. En toen word ik een jaar later eigenlijk uitgekeurd voor alle werken. En toen ben ik 7 maanden hier. En toen heb ik dit oppakt. Dat was een hele oore business voor mezelf. Want ik kwam hier kreeg die brei hier en ze zeiden nou, hier is de brei en hier is 5000 goenen, kreeg ik toen. En je draait die brei, maar van 1 januari tot 1 januari zijn we er gewoon. Ja. Dus ik ben het Noord-Wend ook altijd op die brei, altijd. Maar het is een schitterende baan, geweldig. Het is een fantastisch mooie job. Maar waarom? Ja, dat weet ik net. Het is net natuurlijk op die brei op green reed zetten. Dat moet worden. Dat is net zo vol. Maar je moet er zelf wat van mij zien. Hé, hey, Afke. Nou, de zus het wel. Het is alle geen belangstelling. Nou, goeie dag, kapitein. Goed, Bert. Nou, ik het wel tegen. Bekende Nederlander. Ali, word er even op. Hé, mooi van... Nou, hallo. Dat valt even mooi. Ze worden er allebei nog weg. En hoe vaak kom je hier dan? Nou, vaste prik maar ze me altijd zien en dan een bakje koffie, elke dag. En jongens om, not sinds zo'n ik kom een bakje koffie. En tussen de middag dan komt Pieter bij mij tussen eten. Oké. Zou je liever dat wat? Dus je show hem eigenlijk om een 2-3 uur en dan show je hem Ja, we al? horen elkaar in de gaten, ja? Ja. En dat ik nodig bij hem? Nee, dat is net nodig. Oké. Hij heeft de wereld aan vriendin, maar het is wel vertrouwd. Dus dit voorlachen. Ja, want het is maar een... Ja. Het is, hij praat met je niet, hij roept met je niet. Ja. Ik zeg altijd, hij is publiek bezit, hè? Ja. Maar hij komt altijd weer thuis. Maar zo'n dagen in de week? Altijd. Ja, mijn baas die had Tiege vaak probeert om mij van die brei te krijgen. En dan bedoel ik eigenlijk, dan krijg ze de oren, 10 dagen op en 4 dagen oud. Maar ik heb er altijd van vochten om mijn carrière hier zo te maken, fulltime. Ja, Alle dagen. Ja, dat wil ik graag. Voor hetzelfde alleen. Ik hoef er helemaal niks voor te doen. maar waarom Fjouwen. moet je dan die dagen terugwerken boven dan? Ja, beste jongen, dat zit erin, Ja? dat zit in mijn mind, hè. Dat zit in mijn... Ja, dat kan net ooit meer. Ik kon dit net delen. Nee? Ik kon het net delen. Ja, we moesten zo nou naar een weekend met vakantie. Dat doe ik dan om de vrouw of om de band. En als ik waarom kwam, dan stap ik dan met de auto en dan rond ik regelrecht hierheen. En dan zei ik ze, de was bedankt en de kerst voor gaan. Ja, nou, Saragung, dat is echt weer. Ja, Saragung. Je kon het eigenlijk net vaneren dat er nog hier in het hokje zit. Precies. Nee, zo is het. Nou, dan heb ik het maar misschien. Zo gek weer. Zo gek komt er nooit weer. Nee, nooit weer. Helemaal nooit. Maar fantastisch. Fantastisch, mooie carrière. Schitterend. Nou, goedemorgen. Ja, dat zeggen ze. Ik hou ermee op namelijk. Nog 10 dagen, hou ik op. Ben ik hier 38 jaar geweest. Goed zo. Er komt een keer een eind, ik ben 66 en ik heb een vrouw en die wil ik wel op de horst. Dus, en we zijn hier net meer bij de brei, dus we hebben er nou een punt achter zetten. En nog heb ik zin in, het is nu nog 10 dagen, maar ik wil het dan naar 8 weer. Want ik zie nou krijg het eind. Want hoe graag ophouden. Ja. Zo is het.
we hebben een beloningssysteem in de klas. En dat er bijna dan zoveel punten hellen, dan moet je zelf een activiteit uitkiezen. En ze hebben nog 400 punten. En maar 400 punten kun je ervoor om dit keer het loon in een polstok te springen. Dus vandaar dat we hier vanmiddag binnen. Het is een groep die het daar hier best wel wat mooi maken. In de regen gewoon 3 jaren horen en het gaat gewoon op dit moment heel goed. En vandaar dat ik dat beloningssysteem en dat het goed gaat aan mij dat ik belenen. Dus, heel grutsk op hunzelf, mooi zo wezen. Ik is straks met z'n 12 op je polstok. Was je 12 op je polstok? Ja. Nou, doe maar. Oké. Kom op. Nee, kom op. Hey. Kom mee, zei Jelle, hè? Ja. Hoe komt het nou? Nou ja, ik weet net. Dus hier misschien. Misschien moesten ze er wat op uitvinden dat ze maar z'n 12 in een polstok is. Ja, nou ja, misschien kun je dat eens doen. Ja. En dat maakt het polstok springen wel een stukje gezelliger. Ja. Ja, dan moest ik net de hele tijd om zijn beurten, hè? Ja, is dat gelijk. Ja. Dan was er direct maar weer even een poging doen. Ja. Ik ben de one kandidaat hè, die mami giet. Want ja, je ziet niet eens een keer maar z'n 12 polstok. Nee, dat klopt. Nee. Maar binnen net volle kandidaten meer die dat ontwarmen met mij. Ik denk het net, als je krijgt. Zo, dit is die jongen maar die bril. Stap achteruit. Maar dat vind ik wel een goede kandidaat. Op een goede kar. Ja. De jas van de meester hoor. Ja. Hoe komt dat nou? Nou, ik moest springen, toen kwam ik skiën en toen kwam ik aan de kant en toen donderde ik erin. Oké. En toen werd ik helemaal wit. Ja. En is nou ik wel springen? Ik weet niet, misschien wel. Zo grappig wezen als er dan maar in donders, maar meestal zijn jas. Wie weet. Dit vind ze gewoon prachtig. Ze doet er echt wat voor en ze heeft gewoon echt verzinnen. Nou, geweldig. Ja. Dus, ik denk dat je meer onder een beloningssysteem hebt dan onder een strafsysteem. En daarachter zit hij in jouw jas, hè? Ja, ja, hij ziet er wat koud uit. Ja, hij zal er echt al. Ik hou al snoek van. Dus,